Lange wachtlijsten en onduidelijkheid in de Zeeuwse jeugdzorg drijft jeugdrechters tot wanhoop. Je bent eigenlijk steeds iets wat niet uit te leggen is, aan het proberen uit te leggen. En verder in het nieuws vandaag. Anne Terpstra mountainbike naar de 5e plaats. En zeeschip neemt dode vinvis mee. Goedenavond. Jeugdrechters maken zich grote zorgen over de huidige staat van de Zeeuwse jeugdbescherming. Die is volgens hen schadelijk voor kinderen en ouders. Van de 2 jeugdbeschermingsorganisaties ging er recent 1 failliet en de ander werd na veel gedoe overgenomen. Het zorgt volgens de rechters voor veel onrust en onduidelijkheid in en buiten de rechtbank. Er moet worden ingegrepen vanuit de overheid door een ondertoezichtstelling, misschien zelfs wel een uithuisplaatsing. Maar wie dat dan gaat doen en hoe dat er verder uit gaat zien, ja, dat is een beetje lastig, want we weten het eigenlijk niet zo goed. Dat is eigenlijk heel pijnlijk om dat keer op keer op keer te moeten vertellen. Misbruik, zware verslavings- of gedragsproblemen. Kinderrechter Suzanne Tempel beslist dagelijks wat er met de kinderen die dat meemaken in hun gezin gebeurt. Jeugdbeschermingsorganisaties Intervens en Bridis moeten er vervolgens voor zorgen dat haar beslissing ook goed wordt uitgevoerd. Maar doordat de eerste speelbal werd van gemeentelijke beslissingen en de andere failliet is, heeft de kinderrechter daar geen zicht meer op. Beslissingen, ondertoezichtstelling, uithuisplaatsing, dat ben ik op zich gewend om dat te doen. Maar het wordt echt ingewikkelder als die onzekerheid er ook nog eens aan vastzit. Als je weet, als ik het heb uitgesproken, die ondertoezichtstelling, nou dan gaat er iets gebeuren en dan gaat het, als het goed is, de goede kant op. En nu, je weet het niet. En in de studio Marieke Kerklaan. Marieke, ja, dat is nogal een uitspraak. Hè? Een kinderrechter die zegt, ja, we doen wel een uitspraak, maar geen idee wat er eigenlijk mee gaat gebeuren. Ja, dat is zeker zo. En het heeft er voor een groot gedeelte mee te maken dat toen de gemeentes eind vorig jaar besloten dat ze niet verder wilden met Interventie, een van de jeugdbeschermingsorganisaties, dat het toen eigenlijk gebeurde wat betrokkenen al vreesden. Jeugdbeschermers stapten op. Ja. En als dat gebeurt, dan krijg je dus de situatie die net beschreven is door de kinderrechter, dat er dus een ondertoezichtstelling wordt uitgesproken of een uithuisplaatsing. En ze eigenlijk geen idee heeft welke jeugdbeschermer dat gaat uitvoeren, op wat voor manier, wanneer, hoe. Dus dat leidt tot onduidelijkheid, ja. Ja, nu is 1 organisatie failliet, de andere is overgenomen. Hoe groot is het probleem eigenlijk in Zeeland? Maar er vallen ruim 800 kinderen en jongeren onder de verantwoordelijkheid van Intervens en van Bridis. Nou, niet al die jongeren zijn buiten de boot gevallen, hoor, echt niet. Maar het heeft natuurlijk, zij hebben allemaal wel te maken gehad met die onrust binnen die organisaties het afgelopen jaar. Ik sprak ook een Zeeuwse moeder, die wil graag anoniem alleen haar verhaal doen. En zij vertelt dus eigenlijk zij heeft met Bridis te maken gehad en zij vertelt ook duidelijk van wat het betekent dat zij met die jeugdorganisatie te maken heeft gehad. En ja, ze heeft er eigenlijk geen goed woord voor over. Eén grote jungle. Haar dochter is in 2019 uit huis geplaatst. Een jeugdbeschermer van Bridis kreeg de regie over de zorg voor haar dochter. Het contact met de organisatie verliep eerst goed, maar verslechterde snel. Dat heb ik ook steeds gemeld bij de inspectie en bij het Keurmerk-instituut. De klachtenbehandeling die niet op orde was. Op brieven werd er niet gereageerd. Alles was qua communicatie gewoon niet op orde. Haar dochter is inmiddels volwassen. Contact is er nog steeds niet. Ik weet dat alles kan helen, maar ja, of het ooit nog goed komt, ik weet dat niet. Marieke, hoe gaat het nu verder? Ja, de curator die gaat over het failliete Bridis, die hebben we gisteren nog gesproken. Die verzekerde ons dat er voor al die Zeeuwse jongeren en kinderen die onder Bridis vallen een oplossing is gevonden. Dus dat is op zich positief nieuws, als dat klopt. Wat betreft Intervens, die is overgenomen door een grote Haagse organisatie, JB West. Die heeft pas gezegd van nou eerst rust in de tent, eerst rust voor de jeugdbeschermers en de gezinnen, de zomer door. En daarna gaan we op zoek naar 10 tot 15 nieuwe jeugdbeschermers alleen al voor Zeeland. Ja, en dat wordt een gigantische opname, want ja, die liggen natuurlijk niet voor het oprapen. Nou, wordt dus afwachten dus. Marieke, dank je wel. In de zeesluis van Terneuzen is vanmorgen een dode vinvis ontdekt. Het dier lag op de bulp van een zeeschip dat onderweg was naar de haven van Terneuzen. De vinvis is uit het water gehaald en op de kade gelegd. En daar trekt het kadaver veel bekijks. Ik vind het echt een heel groot ding. Best wel cool. Het stonk wel toen ik een beetje bij was en ik dacht, zo, die is best groot. Ik ben net klaar met werken, dus ik dacht ik ga eens kijken en dan, ja, flink vis.
De walvisachtige is waarschijnlijk ergens op de oceaan op de boeg van het Panamese zeeschip terechtgekomen. Vermoedelijk door een aanvaring. Onderzoekers van Naturalis en de Universiteit Utrecht onderzoeken het beest morgen. En ophef over Capelle. Daar wilde men 2 regenboogambassadeurs benoemen. Deze 2 moeten een brug gaan slaan tussen de LHBTI'ers en de strenggelovigen in de gemeente. Omdat verwacht werd dat er vanuit religieuze hoek negatieve reacties of pesterijen zouden kunnen komen, werd besloten de ambassadeurs voorlopig anoniem hun werk te laten doen. En dat leidde vandaag dus tot ophef. En daarom traden de ambassadeurs alsnog uit de anonimiteit. Als ik maar 1 of 2 of misschien 5 mensen kan helpen om zich beter in hun vel te voelen, dan denk ik dat we het al goed hebben gedaan. Maar de hoop is natuurlijk dat we heel Capelle zichzelf kunnen laten zijn. Anne Terpstra is op de 5e plek geëindigd tijdens de mountainbike-wedstrijd op de Olympische Spelen. De uit Zierikzee afkomstige Terpstra was niet opgewassen tegen de Zwitserse dominantie die alle podiumplaatsen opeist in Tokio. Toch kijkt Terpstra met een tevreden gevoel terug op de loodzware race. Iedereen zat gewoon op de limiet en iedereen maakte foutjes puur omdat het zo lastig was. En op een gegeven moment lag ik op plek 4 in de 4e ronde. Dat heb ik net niet vast kunnen houden. In de laatste ronde kwam de Hongaarse er nog overheen. Maar ik denk dat dit was wat ik vandaag in me had, dus ik ben tevreden. Ingegooide ramen, een kapot klimrek en gesloopt speelgoed. Bij verzamelgebouw Het Palet in Middelburg, met daarin onder meer een kinderopvang en een basisschool, zijn ze de overlast van jongeren spuugzat. Nou kijk, hier lopen we dan. Nou, hier zie je dan ook een van de laatste vernielingen. Wat hier voorgevallen is dat jongeren hier rondhangen en vernielingen aanbrengen. En dat zijn ruiten die ingegooid zijn, maar het geldt ook voor speeltoestellen op de speelplaatsen die kapot gemaakt zijn, waarmee ook ruiten ingegooid zijn. Dat zijn zaken die wil je gewoon niet. De gemeente houdt de vinger aan de pols en de school heeft vandaag camera's opgehangen. Limburgers die zijn getroffen door de watersnood van vorige week of hebben geholpen in het rampgebied, krijgen een vakantie aangeboden in Zeeland. Het is een initiatief van de recreatiebranchevereniging Hiswa Rekron, de provincie, het Watersnoodmuseum en de Rotaryvereniging in Zierikzee. Zij hebben als doel om in september 100 vakanties weg te geven. Maar voordat de Limburgers kunnen worden ontvangen, zijn de initiatiefnemers nog wel op zoek naar Zeeuwen die vakantiehuisjes of andere accommodaties beschikbaar kunnen stellen. Even uit de dagelijkse sleur. Dat is het doel van de nieuwe vorm van dagbesteding bij SVRZ in Heinkensand. Waar gebruikers daar normaal een indicatie voor nodig hebben, kan in Heinkensand iedereen gewoon binnenlopen. Volgens de gemeente Borselen was het namelijk tijd om het anders aan te gaan pakken. Ik hoef het niet. Volgens mij is het asperges. Lekker. Nee. Gaat u proeven? Asperges. Dit is een plek waar mensen samen kunnen komen, gewoon binnen kunnen lopen, indicatieloos, om het zo maar te zeggen, voor wat gezelligheid, voor dagbesteding in een veilige sociale omgeving. Dank u wel. Voorheen was het altijd zo dat mensen die behoefte aan dagbesteding eerst een indicatie moesten krijgen om ergens op een plek te mogen zijn in een zorgcentrum. Dat gaf papieren rompslomp, dat gaf administratie. Dat is eigenlijk ook wel een soort van drempel. En wat we nu hebben gedaan en bedacht, overigens hebben we dat niet zelf verzonnen, maar dat het toch wel tijd zou zijn om dat dus op een andere manier in te gaan vullen. Zullen we even een momentje stilte nemen? Ja hoor. Iedereen kan binnenlopen. Je kunt binnenkomen lopen voor een praatje, een bakje koffie, spelletje, sieraden maken bijvoorbeeld. En dan heb je halsketting en dan heb je een armbandje gemaakt. Dit is een armbandje en een halsketting. Een armbandje mag je maar kleiner, want het is voor een kind. Wat heeft dit u gebracht? Dat ik een beetje die oude ben, een beetje weer gaan kletsen en een beetje lol in het leven. Iedereen luistert ook naar elkaar en iedereen vult elkaar aan, maar iedereen helpt elkaar ook. Buiten de vrijwilligers helpen ze elkaar ook en dat is ook gewoon heel leuk. Gaat weer verkeerd hoor. Ook onhandige doosjes, hè? Ze zeggen ook gewoon van, ik ben nu thuis eens even weg. Dat is voor de persoon heel prettig, maar soms is de thuissituatie ook wel zodanig dat hij erom vraagt. Hè? Van, eens even iets anders te kunnen doen, om dan met een opgeladen batterij weer terug thuis te komen. Dus dat mes snijdt soms echt wel aan meerdere kanten. Het is zomer. Ja, ik zeg het nog maar even, want aan het weer is het nou niet bepaald te merken.
Donkere luchten met regen van tijd tot tijd en een enkele opklaring. Voor even dan, want de buienkans neemt vanavond weer toe. Morgen meer opklaringen dan vandaag en dan vooral aan de kust nog buien met maximaal 21 graden. En donderdag belooft vooralsnog de beste dag van de week te worden. Ja, eerst nog maar eens zien. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een goede avond.